Welkom bij De Verdieping, een podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. In deze interviewserie blikken we vooruit, kijken we terug en staan we stil bij de actualiteit. Mijn naam is Nicole de Borg en je luistert naar aflevering 2 van De Verdieping. Waarin we het onder meer gaan hebben over een miljoenensubsidie voor een groot nieuw onderzoeksproject en over wat de doorwerking van het slavernijverleden betekent voor de zorg en voor je gezondheid. Aan tafel, ik ben heel blij dat ze tegenover me zitten. Interdisciplinair sociaal wetenschapper en universitair docent aan de Universiteit van Amsterdam. Dr. Alane Helberg-Proctor, welkom. Fijn dat je er bent. En voorzitter van het Herdenkingscomité Slavernijverleden, Astrid Eilburg, die natuurlijk er elke keer bij is. Ik wil eerst even gaan naar de actualiteit, Alane. We hebben afgesproken te tutoyeren. Ja. Ineens was daar het nieuws. Ja. 3,2 miljoen euro voor een groot nieuw onderzoek waar jij de projectleider bent. Ja. Wat was jouw reactie? Ja, wat was mijn reactie? Dat is een hele goede vraag. Ik ben natuurlijk heel blij dat we dit mogen gaan doen, maar het was geen verrassing. En daar kan ik misschien zo meteen wat meer over zeggen. Maar Mag je nu vertellen? Waarom was het geen verrassing? Okay, ja. Ja. Nou, dit project heeft een hele lange aanloopperiode gehad. Dus dit is ook een vrij uniek project in het wetenschappelijke landschap. Het komt vanuit het grotere fonds wat er is om aandacht te besteden aan het slavernijverleden en herstel. Dus het komt vanuit het ministerie van OCW. En zij hebben via NWO, dus de grootste financier van wetenschappelijk onderzoek in Nederland, hebben zij ons eigenlijk bij elkaar gezet. Dus hoe dit normaal gesproken, als er wetenschappelijk onderzoek wordt gedaan, dan is er een call, zoals we dat noemen. Dan mag je zelf bedenken wat je wil gaan doen. Dan dien je een voorstel in en dan zijn er verschillende partijen en dan winnen er een paar. In dit geval was er natuurlijk al een kennisagenda, waar verschillende organisaties en personen aan hebben bijgedragen. En ze wilden zorgen dat de thema's en de prioriteiten in de kennisagenda echt het raamwerk zouden vormen van het wetenschappelijke onderzoek dat er zou komen. Dus toen hebben ze eigenlijk een andere methode gekozen. Ze hebben... Je lacht er zelfs een beetje bij. Ja, wat is dat? Nou, omdat het bijna een soort... het is niet experimenteel, maar het is toch wel heel erg anders dan hoe het normaal gesproken gaat in de wetenschap. Dan heb je heel veel vrijheid om zelf te bedenken wat jij wil doen rond een thema. En dan hoop je dat zo'n commissie er daarmee eens is. Maar in dit geval hebben ze dus individuele mensen die geïnteresseerd waren gevraagd. Dus niet eens organisaties, maar personen om zich in te schrijven om mee te doen. En daar hebben blijkbaar iets meer dan 80 personen hebben zich aangemeld daarvoor. En toen heeft NWO daar 30 mensen uitgenodigd. En eigenlijk 5 dagen weggestuurd naar Brabant. Ja, vorig jaar in augustus. Om samen eigenlijk het raamwerk in te vullen wat er al stond op basis van de kennisagenda. Dus wij zijn bij elkaar gebracht door NWO. En dat zijn allemaal verschillende kennisproducenten. Niet alleen maar wetenschappers in de... Ja, het is een heel groot, even uitleggen, het is een heel groot, laat ook even noemen. Het is het Slavery Past and Present, Dutch Slavery and Colonialism en de Present Day Impact. Hè. Dat is eigenlijk het project. Ja. Het is een heel groot samenwerkingsverband, niet alleen met de wetenschappers, maar ook met bijvoorbeeld makers, mensen uit het maatschappelijk veld, toch? Ja, zeker. En, een journalist, een filmmaker, wetenschappers die binnen de academie werken, maar ook mensen die kennis produceren binnen gemeenschappen of die bijvoorbeeld orale geschiedenis en kennis overdragen. Dus een hele brede definitie van kennis. Maar wacht even hoor, als het hoorde je dat net, ze vertelde dat ze naar Brabant is geweest, hè? Ja. En dan denk ik van, wat is daar, hoe was dat? Hoe was dat die dagen, dat je 5 dagen dus samen bent? Ja, dat is heel intensief. Want je kent sommige mensen, maar heel veel mensen ken je niet.
En dit is ook niet alleen... Er zijn in ons consortium mensen die in Nederland wonen... in Nederland onderzoek doen... maar ook in regio's die ooit gekoloniseerd zijn door Nederland. Dus vanuit Zuid-Afrika, Indonesië, het Caribisch gebied. Dus je bent eigenlijk eerst bezig met elkaar leren kennen... maar je realiseert je ook dat je echt werk te doen hebt... want er mocht maar 1 aanvraag worden ingediend. Ja. Wij moesten samenwerken. En dat forceert je eigenlijk om ook snel elkaar te leren kennen... snel te bespreken wat iedereen wil doen... vanuit de verschillende gemeenschappen die mensen ook vertegenwoordigen... en ook de verschillende disciplines... of het nu makers zijn... of wetenschappelijke disciplines. Dus dat is een intensief proces eigenlijk. Maar uiteindelijk, het was ook niet makkelijk, zou ik zeggen. Maar we zijn wel echt samengekomen. En we hebben ook pas op de laatste dag... ik wist pas op de laatste dag dat ik leider zou worden van dit project. Of dat ik leiding zou geven aan dit project. Want we hebben eerst eigenlijk... de parameters uiteengezet en invulling gegeven aan... welke thema's willen we meenemen, et cetera. Hoe is dat bepaald dat jij de leider zou worden dan? Dat was niet 1 beslissing. Dus dan zit je in een hele grote groep mensen. Vanuit ZonMW zijn er een aantal criteria... om project lead, projectleider te worden. Nou, dan zijn er niet iedereen kwam in aanmerking daarvoor... Er waren dan een paar mensen die dat graag wilden doen. En dan zijn we met elkaar in gesprek gegaan. En jij wilde dat ook? Ik wilde Waarom dat. wilde je dat? Nou, ik wist dat niet. Ik wilde dat, maar dat is misschien ook wat mooi is aan dit project. We wilden voornamelijk allemaal daar bijdragen aan dit project. Ja. En het was niet duidelijk welke ruimte je als individu zou krijgen om een bepaalde rol in te vullen. Maar je komt daar natuurlijk met het idee, een duidelijk idee van wat jouw contributie zou kunnen zijn. Dus het was niet dat ik daar aankwam van ik moet hier leiding geven. Maar ik dacht, nou, het zou kunnen. Ja. Maar dat was ook, er waren ook andere mensen die zeker dat zouden kunnen doen. En dan ga je in gesprek met die mensen. Ja. Astrid, ik wil even naar jou. Ja, het voelt ik weet niet of je mijn vraag wilt stellen, maar even, het voelt als een soort van sociaal experiment om toch in de wetenschap te blijven. Je zet wat mensen bij elkaar. Die zoek je zelf uit. Je zet ze bij elkaar. Ja, wat is jouw vraag, Astrid? Want volgens mij heb je een vraag. Ja, nee, maar het voelt als een experiment wat gelukt is. Of hoe moet ik dat zien? Is dat geslaagd uiteindelijk? Ja, ik denk dat het absoluut is geslaagd. Maar ik denk ook dat in dat slagen zitten ook allerlei beslissingen die je moet nemen. En wij moesten werken met allerlei verschillende beslissingen die ook buiten ons om zijn genomen. Dus met dit bedrag... er zijn uiteindelijk 28 mensen in het consortium. Nou ja, dat is eigenlijk een beetje te veel. Maar ja, daar moet je het dan maar mee doen. En dus ik vind het geslaagd, omdat wat ik zie in mijn groep... is dat we eigenlijk vooral gefocust zijn op de content. En wat voor kennis we willen produceren. En dat betekent dat er heel veel solidariteit is met elkaar... Het is al een soort groepsgevoel nu al. Nou, ik weet niet of het een groepsgevoel is. Maar wat het mogelijk maakt, is dat je beslissingen maakt om elkaar te steunen. Dus bijvoorbeeld, zoals iedereen weet... wanneer je een aanvraag indient bij MBO... zijn er bepaalde regels rond budgetten. En wij moesten bepaalde dingen niet meenemen in het budget. Wat dan niet? Wat bedoel je? Nou, normaal gesproken, als je wetenschappelijk onderzoek doet... dan wil je wat meer budget overhouden voor materiële kosten, zoals we dat noemen. Om bijvoorbeeld zelf naar conferenties te kunnen gaan... om je onderzoek te kunnen presenteren... of om zelf meer te reizen... of om te zorgen dat je zelf genoeg uren hebt binnen de Unie... om zelf iets te doen. En wat je ziet eigenlijk is dat wij... binnen dat project keuzes hebben gemaakt om bijvoorbeeld de kennisproducenten die niet ingebed zijn in een academisch instituut, om die te kunnen betalen als ZZP'ers. Nou, dat is echt heel erg ongebruikelijk. Ja, er is heel veel ongebruikelijk, hoor ik dus. Ja, maar het is eigenlijk, het is nu ongebruikelijk, maar ik hoop dat het een voorbeeld is.
Omdat er heel veel kennis ook in verschillende gemeenschappen is. En dat hoeft... En wetenschappelijke kennis heeft een bepaalde autoriteit. En dat is heel goed, hè, want wij hebben specifieke methoden. Maar heel veel andere kennis is ook heel erg waardevol. En om dat mee te kunnen nemen in een project, wat wordt gefinancierd wordt als een wetenschappelijk project, is het dus belangrijk dat je als groep beslissingen kan maken. Waar je niet alleen maar bezig bent, maar wat goed werkt voor jou. Of voor jouw universiteit. Maar waardoor je ook de mensen die je eigenlijk wil dienen met jouw project mee kan nemen daarin. Oh. En het is zeker niet perfect. Ik zou misschien hele andere partijen hebben uitgenodigd. Maar daar heb ik nu ruimte voor om dat alsnog mee te nemen. Ja. Astrid, jij hoort natuurlijk ook over dit onderzoek, hè? Waarom is het belangrijk dat dit er komt? Om te beginnen was ik verbaasd dat het nog niet was. Maar wel verheugd en blij dat het er wel komt vanuit dit perspectief. En wat jij beschrijft, dat vind ik altijd heel mooi om te zeggen. Ik ben weliswaar geen wetenschapper, maar ik hou de wetenschappers heel erg in de gaten. Maar wat mij betreft is wetenschap niet neutraal. Zeker maar niet. het is citizen science, is dat je dus alle narratieven van alle mensen meeneemt. Ja. En al die verhalen die in onze gemeenschappen zitten, toegevoegd worden aan die wetenschappelijke methode om dat aan te vullen. Ja. Om die wetenschap aan te vullen. Dus ik had er niet eerder, hoe moet je het zeggen, toen het er lag, ik heb die eindrapportage bekeken, toen dacht ik, dat gaat over dit project. Dat gaat over dit project. Ja. Dan moeten we even een onderscheid maken. We hebben natuurlijk dit groot project dat pas subsidie heeft gehad. Ja. Een heel groot project waar verschillende landen bij betrokken zijn. Ja. En dan hebben we aan Laan heb je een verkennend onderzoek gedaan voor het ministerie. En dat gaat over de doorwerking van de gezondheidszorg. En daar had jij het over. Ja, daar heb ik het over. Ja, precies. Daar heb ik het over. Ja. En wat ik vind en waar ik al zo lang op heb zitten wachten, is waar zijn onze onderzoekers? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat bij de dingen die over ons gaan, onze nazaten, dat onze eigen perspectieven worden meegenomen? Het zijn altijd anderen die voor ons spraken. Ik heb bijvoorbeeld een verbinding met een trauma-instituut. En die doen ook onderzoek naar de doorwerking. Wat bedoel je met verbinding? Ben je daar want je bent natuurlijk ook trainer en coach, naast dat je voorzitter bent. Heb je daar zo'n rol? Wat doe je daar dan? Ja hoor, ik ben overal. Jij bent overal? Maar wat doe je daar? Ik ben overal als organisatieadviseur, maar ook in het kader van de positie als voorzitter van het herdenkingscomité. Want het is vind het wel goed om te zeggen, ik ben ook bestuurder. Ja. Ik ben onder andere, dat heb ik ook verteld, bestuurder. Ja, you name it. Ja, zullen we dat even vertellen? Je bent bestuurder geweest voor heel veel organisaties. Absoluut. Ook docentschap, Nijrode, VU, organisatieadviseur. Dus je hebt heel veel wat je meeneemt. Heel veel wat ik meeneem. En dat trainer en coach, daar heb ik bijvoorbeeld heel specifiek gekeken wat onze mensen nodig hebben om zich staande te houden in een samenleving waarbij ze risico lopen. Want als je het hebt over de doorwerking en kijkt naar de tijd van vandaag, de polarisatie van vandaag. Ik heb het al eerder gezegd dat je een andere huidskleur hebt. Daarmee loop je hoog sociaal risico als kind al op school. Ja. Okay? Dus als we dat serieus nemen, dan moeten we niet alleen maar zitten wachten op de onderzoeken die iedere keer door het Centraal Planbureau worden gehouden of wat er dan met ons gebeurt. Maar voor mij was het dan ook wat ik miste steeds was. En wat kunnen wij doen om ons weerbaarder te maken? Je gaat zo meteen vertellen, hè? Wat die tools zijn. Maar ik wil even teruggaan naar wat je in het begin zei. Dat je ook ergens binnenkomt. Hè? Ja. Of nee, je zei wat over de onderzoekers. Waar zijn onze onderzoekers? En nu hoor je over dat project. Er zijn heel veel namen bij staan. Ook heel veel. Wat denk je dan? Doet dat nog wat met je als je ziet dat zoveel mensen van kleur, onderzoekers, makers erbij betrokken zijn? Weet je wat ik zie? Ik ben zeer verbonden met dit thema natuurlijk. Het is mijn cultuur, het is mijn heden, het is ook mijn toekomst van mijn kinderen. Wat ik steeds zie, is dat er veel over ons onderzocht wordt. Door van alles nog wat. Er zijn ook heel veel cijfers over ons. En ik heb, wat ik altijd op zat te wachten, is wie er nou zouden opstaan om buiten die wetenschappelijke onderzoeken om vanuit wetenschappelijke methoden ook ons te representeren. Ja. Want wetenschap gaat ook over methode.
Welke methode hanteer je en wie bekijkt of die methoden kloppen. Maar wie zijn de mensen van ons die daar ook die verschillende regels die daar gelden ook oprekken? Waar zijn die mensen? En natuurlijk is er heel veel onderzoek geweest. Want er hebben natuurlijk heel veel mensen die afgestudeerd zijn en overal zitten. Maar ik wilde gewoon een soort van autoriteiten, een soort van gezamenlijke autoriteit van dit zijn wij. En wij gaan ook over onze levens. Nou, ik heb een foto gezien van een aantal van de mensen. Hè? Mhm. Dan zie ik toch wel heel veel mensen, zeg maar, van kleur. Want wat ze vertelt en wat denk jij dan erbij? Ja, ik herken dat heel erg. Kijk, er zijn zeker heel veel wetenschappers die zelf nazaat zijn van mensen die tot slaaf gemaakt zijn. En andere wetenschappers van kleur. Een van mijn favoriete events van het jaar is eigenlijk de Black Scholars and Professionals conferentie. Ja, klopt. Fantastisch, om iedereen bij elkaar te zien. Ja, Davina Misijan. Dr. Davina Misijan, ook de vicevoorzitter van de Jonge Academie van de KNW. Ja. Doet fantastisch werk om ook iedereen zichtbaar te maken en bij elkaar te brengen. Dus mijn generatie groeit, maar we zijn niet genoeg ingebed. Ja. Wij zitten inderdaad... Wat bedoel je daarmee, ingebed? Wij zijn verspreid overal. Dus wanneer we samen zijn, dan sta je sterk. Maar heel veel van ons zijn de enige persoon op de afdeling. Of een van de twee. Ja. En dus ik herken het heel erg. Van waar is onze... Ik noem het wel eens de Black Caucus. Of de Black Academic Caucus. Weet je, waar zijn wij? En er zijn nu zeker initiatieven bezig om dat te versterken. En ik denk dat iedereen zelf ook... al die verschillende mensen, die doen dat op een eigen manier. Dus bijvoorbeeld... de Black Scholars Conference komt met een publicatie, een special edition zoals we dat noemen, met verschillende wetenschappers en kennisproducenten. Maar ook mensen die binnen hun eigen organisatie... We hebben toevallig, ik weet niet wanneer dit wordt uitgezonden... maar niet eens gelobby... maar na een voorstel wat ik heb gedaan op mijn afdeling... hebben we nu een open... facturen voor iemand om te promoveren. En het is niet thema-specifiek. Je mag doen wat je wil binnen de antropologie. Maar het is wel specifiek voor iemand die uit een van de voormalige koloniën komt. De transatlantische, moet ik daarbij zeggen. Of herkomst heeft in een van die gebieden. Dus dat zijn het Caribisch deel van het Koninkrijk en Suriname. Ja. Omdat, en daar heeft mijn afdeling ook gelijk naar geluisterd. Omdat ik zei, hoe kan het dat we zo'n beetje iemand hebben uit elk land in de wereld, behalve deze? Of dat we zo ondervertegenwoordigd zijn. Dus we zijn er, maar ik denk dat wij een infrastructuur missen die een kenniscentrum... die ook behandeld wordt met het respect wat je verdient als kenniscentrum. En niet hoogleraren wanneer ze er zijn, maar die dan nooit meer vervangen worden. Want dat zien we ook vaak. Gaat iemand met pensioen, die persoon wordt niet vervangen. Dus ja, we zijn er zeker. En ik vind dat ook een heel belangrijk punt. Want ook in relatie tot gezondheidsverschillen... wanneer dat onderzoek wordt gedaan vanuit een bepaalde blik... zie je dat mensen eigenlijk zelf verantwoordelijk worden gemaakt voor ongelijkheid. Dat is heel gek. Maar wat er gebeurt, en daar schrijft Philomena bijvoorbeeld heel veel over... samen met Kwame Nimako... is dat er wetenschap is bedreven vanuit een perspectief... waarin er werd gekeken, oké, deze mensen hebben gezondheidsongelijkheden. Wat is er mis met die mensen? Niet wat is er mis met het zorgsysteem. Wat zijn die sociale risico's? Dat is een verschuiving geweest eigenlijk. Ja, zeker. Ja. Dus ik wil nog even, want dat is even belangrijk om te zeggen. We hebben natuurlijk even net dat grote onderzoek aangekondigd. Maar we hebben niet verteld wat het behelst. Er wordt eigenlijk gekeken naar de geschiedenis. Maar ook, dat is best wel nieuw, naar de impact, toch? Kan jij even uitleggen wat het doel is? Dit gaat vooral over de doorwerking. Ja. De focus van het project is de doorwerking... En de kennis, zoals het in de call staat, is dat wij kennis produceren
eigenlijk om een wetenschappelijke basis te leggen over de belangrijkste mechanismen in die doorwerking tot stand laten komen. En dat wij ook dat doen vanuit het perspectief van nazaten en inheemse gemeenschappen. En dat we dat ook doen op een manier die een impact heeft. Dus die verder reikt dan alleen maar, we hebben wetenschappelijke publicaties. Dus in dit project produceren wij nieuwe inzichten over die doorwerking. Dus op welke manier werkt het slavernijverleden door? Daar kijken we naar verschillende domeinen. Noem ze eens even op. Nou, niet... een paar dan, hè? Het zijn 28 mensen met allemaal verschillende focussen. Nee, maar ik bedoel een paar voorbeelden, welke terreinen? Hè? We hebben gezondheidszorg, zeker. Maar niet alleen. Dus gezondheidszorg speelt eigenlijk niet een hele grote rol in het nieuwe project. Nee. Maar wij kijken bijvoorbeeld naar landrechten en land. Maar ook de ruimte die... dus land als in fysiek. Maar ook de ruimte die bepaalde mensen wel of niet mogen innemen in een maatschappij. In Nederland, de uitkomsten zijn ook heel erg gefocust op beleidsmakers. En dus maatschappelijke impact in Nederland. Caribisch deel van Nederland ook. En ook bijvoorbeeld naar onderwijs. We zien dat er ook een gebrek is aan eigenlijk het verplicht maken van deze informatie en deze kennis in het onderwijs op alle niveaus. En dat heeft overal een andere impact. Als je, zoals in de geneeskunde, heeft het gebrek aan kennis over het slavernijverleden een hele specifieke impact. In primair onderwijs heeft het weer een andere impact. Dus we zijn met veel mensen, dus we kunnen ook naar verschillende domeinen kijken, op verschillende lagen van die domeinen. Dus, maar wij kijken ook dus inderdaad naar welke kennis is er in de bredere samenleving. En hoe kunnen we die kennis overdragen. Dus er zit bijvoorbeeld ook een filmmaker, Ida Does, in het project, die specifiek wanneer wij nieuwe inzichten genereren over de doorwerking, zal zorgen dat die inzichten ook breed toegankelijk zijn. Hoe en vind je niet het, Astrid? alleen voor wetenschappers. Dat Ida Does waarschijnlijk dan een documentaire of iets gaat maken over iets uit het onderzoek. Hoe vind je dat, zo'n idee? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, ik sla altijd aan bij het woord doorwerking. Er wordt altijd gekeken naar de nazaten en terecht. Maar wat we niet benoemd hebben is, ik ben filosofisch opgeleid. Dus als filosoof kijk ik altijd op een filosofische manier naar vraagstukken. En denk ik, maar de doorwerking bij het systeem dan? Ja, dat is zeker onderdeel. Wat bedoel je daarmee? Dus de doorwerking bij het systeem betekent dat het systeem hetzelfde blijft. Dus het werkt gewoon door. Wat wij dus de doorwerking noemen aan de ene kant, wat de impact heeft het op de nazaten. Die doorwerking betekent dat het Europese deel van onze wereld gewoon door blijft gaan met beelden, met repressieve vormen van kijken naar anderen en ook met kennisontwikkeling enzovoort. Dat vind ik dus ook een doorwerking. Ja, dus dat is ook waarom wij dat hebben meegenomen in ons project. Dus we hebben verschillende werkpakketten. Maar een van die werkpakketten gaat dus over hoe er kennis geproduceerd wordt over het slavernijverleden. Want het is inderdaad, wij kijken naar de doorwerking heel breed, maar die doorwerking zit ook in het kennislandschap. Ja. Wie mag er kennis produceren? In de instituten. En in de instituten. Dus dat is een van onze targets. En een van onze stakeholders is dus ook ons eigen veld. Dus de wetenschap. Ja. Om te zeggen, oké, hoe gaat dat? En daar zijn er... Ook de reflectie dus. Ook ruimte voor zelfreflectie. Zeker, ja. Maar ook dat systeem, ook om terug te gaan naar dit rapport. Dus mijn onderzoek gaat over de doorwerking in nazaten. Dit gaat over de gezondheidszorg, gaat over de effecten. Vergeet dat mensen niet per se meekijken, maar alleen luisteren. Noem de titel maar even. Ja, dus deze eindrapportage over de gezondheidseffecten van slavernij. Dat is ook wat het ministerie wilde. Maar ze wilden weten, wat is de doorwerking in het zorgsysteem? En wat is de doorwerking dan voor patiënten of nazaten? En dat zijn twee verschillende dingen. En als voor mensen die het rapport hebben gelezen, de focus ligt vooral op de aanbevelingen, ligt op het systeem. Ja. Want dat heeft de meeste impact. Ja, en het systeem, ik wil even ook iets aanvullen. Ik heb een tijd geleden een onderzoek gelezen waaruit blijkt dat er eigenlijk heel veel kennis is. Dus als je wilt, is er heel veel kennis. Maar als je kijkt naar onderwijssystemen, daar kunnen dus docenten bepalen welk deel van de kennis ze overdragen.
Dus er zijn ook docenten die er geen zin in hebben. En het wordt nooit getoetst. Oh Astrid, nu ga ik opeens aan. Ik denk opeens aan mijn zoon die op de middelbare school zit en die vorig jaar bij me kwam. En die zei dat een docent van hem even een bepaald gedeelte van de geschiedenis wilde overslaan. Bedoel je dat soort dingen? Mijn dochter heeft dat meegemaakt op een middelbare school in Amsterdam. En de aardrijkskunde leraar die besteedde daar wel wat aandacht aan. En de kinderen een soort van Aan wat? Kun je het even benoemen? Het was aardrijkskunde van hoe zouden jullie het vinden? Dus in een soort van gezamenlijk gesprek. Hoe zouden jullie het vinden als mensen binnenkwamen en ze pakten jullie land af? Dus zoiets. En dan gingen de kinderen met elkaar in gesprek. Er ontstonden ontzettend veel botsingen, ook binnen de school. Maar mijn dochter zei letterlijk, ze was toen 15... ik denk niet dat de geschiedenisjuf dit zal doen. Die slaat gewoon het blaadje om en die gaat gewoon door. Dus het systeem, dat is niet iets onduidelijks. Het zijn dus ook dragers van het systeem en de gatekeepers van het systeem die zeggen, daar hoeven we geen aandacht aan te besteden. Ja. Wow. Er wordt nergens ook getoetst. Het is vrijblijvend. Ja. Terwijl er sommige onderdelen, ik ga ze niet noemen in onze geschiedenis of aardrijkskunde, dat mag niet worden overgeslagen. Dat is wettelijk besloten dat dit behandeld moet worden en dat wordt ook getoetst. En dus hoe gaan we ervoor zorgen, als je het hebt over systemen, hoe gaan we ervoor zorgen dat het wordt meegenomen in de kennisoverdracht naar onze kinderen, naar de brede samenleving. Omdat als je kijkt naar de wereld waarin we nu zitten, er kan gewoon iemand ergens roepen weg met DNA. En het sijpelt gewoon door in alle Europese samenlevingen. Ja. Dus mijn vraag is, als je het hebt over doorwerken, als je het hebt over dit onderzoek, dan ben ik ook altijd op zoek naar, wat je net noemde, die versnippering die we hebben. Ja. Hoe kunnen we het bij elkaar brengen, zodat onze kinderen op zijn minst die kennis hebben, die er ligt. En zodat als zij ergens staan, dat het onderdeel is ook van hun menselijke waardigheid. Dat zij weten waar ze het over hebben. Hebben we dan over onderwijs, dat ze dat ook aangereikt krijgen binnen het onderwijs? Of heb je het over alle terreinen? Nou, ik zie dat heel veel groepen in onze samenlevingen aparte summer schools hebben over van alles en nog wat. Ja. Heel veel groepen. Ja. Nee, niet. We zijn te versnipperd om wat te doen. Maar eigenlijk, het gaat mij niet om allerlei rituelen en gebruiken. Maar wie ben je eigenlijk? Het gaat ook over etniciteit. Wat zijn de dingen die de samenleving overslaat, maar die voor ons heel belangrijk zijn om te weten wie wij zijn, hoe wij geworteld zijn? Ja, dus ik kan er ook iets zeggen over het grotere project. Een van de dingen waar ik ook samenwerk met professor Serena Does van het Verwij Jonker Instituut, is dat wij op basis van de inzichten die gegenereerd zullen worden door de wetenschappers die in het project het onderzoek zullen uitvoeren, en er zijn ook een aantal vacatures die komen voor postdocs, is dat wij het zullen vertalen naar beleidsaanbevelingen en beleidsrapportages. Om ervoor te zorgen dat het duidelijk wordt voor ambtenaren, voor beleidsmakers, wat ze daarmee moeten doen. Dat er echt concreet iets mee gebeurt. Iets moet, ja. Dus dit is een voorbeeld wat ik hier voor VWS heb gedaan van dat soort werk. En wat ik daar dus, ik herken het volledig. Het mag niet vrijblijvend zijn. Nee, er moet echt iets mee gebeuren. En het moet per domein is de integratie, waardoor het niet meer vrijblijvend is, anders. Maar bijvoorbeeld binnen ons zorgsysteem is het heel belangrijk om dit thema te koppelen aan alle verschillende criteria die wij, bijvoorbeeld de kwaliteitscriteria, die wij belangrijk vinden van zorgverleners, maar ook bijvoorbeeld het verzekeringssysteem. Waarom is het dat als iemand behoefte heeft aan coaching rond die doorwerking, dat moeilijk is of nu eigenlijk niet bestaat dat je dat kan declareren bij een zorgverzekeraar? Het is echt het meenemen van de verschillende systeempartners die hierover gaan. En vaak, ik ben misschien een beetje ik ben optimistisch. Waarom? Omdat ik toch zie dat we zijn versnipperd. Maar dat betekent ook dat je binnen die zorgautoriteit of dat zorginstituut of wat dan ook, die ene persoon daar kan vinden. En met die persoon in contact komt. En die persoon kan zorgen dat het balletje rolt. En het gaat niet altijd, maar er is wel echt een netwerk. En ik denk dat wat mensen van buiten zien zijn de grote instituten. Maar ze zien niet die netwerken van mensen. Dat als ik hoor dat er een richtlijn wordt herschreven, dat ik denk, ik ken iemand die als dermatoloog bij die beroepsvereniging zit. Of als gynaecoloog hier of daar. Laten we zorgen dat we dit of dat erin krijgen. Dus er is ook een soort
underground, ik zal niet zeggen Wou railroad, net zeggen, maar ja. een underground network echt van mensen die ook achter de schermen heel veel al doen. Nee, dat weet Ja. ik. Maar wat er heel belangrijk is, is dat de mensen achter de schermen overeind gehouden worden. Ja. Onderdeel van mijn werk Ja. als executive coach is dat ik zo ontzettend veel mensen, bijna elke week coach, die in bepaalde posities komen, als ze er komen, want doorstroom en behoud is een probleem. Ja. En die mensen hebben dus gewoon een opeenhoping. Hè, dus je draagt het met je mee. Het heeft impact op je. Oké? Vervolgens heb je elke dag te maken met afwijzing. Ja. Met, hoe zeg je dat, negeren. Bij Ja. gelijke geschiktheid, zo noem ik het. Bij een gelijke intellectuele geschiktheid ben je eigenlijk ondergeschikt. Ja. Want daar komt het op neer als je naar alle cijfers kijkt. Hoe houden we die mensen overeind? Ja. En pas als je die mensen overeind kan houden, ze blijven ook gezond, dan kunnen ze met elkaar gaan samenwerken om dit Precies, soort powernetwerken te vormen. Om ervoor te zorgen dat we het ook laten zien, maar ook de volgende generaties meenemen. Jij gaat zo meteen ook die tools vertellen voor wat mensen, weet je, hoe mensen daar zich kunnen redden. Maar ik wil even gaan naar jullie twee, even persoonlijk. Ik zie zitten 2 generaties tegenover me. Ja. Jij zit in een leiderschapsrol. Jij doet het al decennia lang. Heb jij nog tips voor Alana? Hoe ze haar rol moet vervullen? Nou, een heel groot project. Ja, om te beginnen is eigenaarschap is belangrijk. Als we zitten te wachten tot mensen van hun blinde vlekken afkomen, dan gaan we heel lang wachten. Want er hoeft maar dit te gebeuren in de wereld. En we hebben anti-migratierellen. En je gelooft het niet, wij vallen er ook onder. Dus eigenaarschap. Wat betekent dat concreet dan? Eigenaarschap betekent dat je realiseert dat het consequenties heeft. En niet alleen maar voor jou, maar ook als je het ziet dat het gebeurt met anderen, of je nichtjes, of je neefjes, of je ouders. Dat dit kennelijk de consequenties zijn van onze achtergronden. Dat is 1. Zorg ervoor, Maar wat bedoel je? met eigenaarschap bedoel ik dat je realiseert dat dit je kan overkomen. En dat als anderen het vertellen, dat je niet zegt, ja, maar mij overkomt het niet. Je bedoelt eigenlijk als iemand tegen Alana zegt van nee, ik heb nu te maken met racisme op wat voor level, dat ze dat... Dat je dat serieus neemt. Oké. Dat is Ja? 1. Ja. Ik bedoel, die cijfers zijn er niet voor niks. Ja. Dus eigenaarschap is er 1. Als iemand in mijn team bijvoorbeeld. In je team, Ja, oh maar ja. ook je kunt het zien gebeuren. Ja. Je kunt Oh ja, gewoon, ja. de politie doet het gewoon. Je observeert mensen op straat en je weet wie de volgende slachtoffers zijn. Nee? Dat zijn sociale experimenten. In ieder geval dus weten dat mensen risico's lopen. Tweede is dat er ook in organisaties gaat niet alleen maar om de wetenschap, maar ook HR. De mensen van HR-afdelingen. De mensen die Als de ze- mensen aannemen. Hè? Als ze mensen aannemen, dan wordt van mensen verwacht, en zo noem ik het, dat het gezellig blijft. Hè? Dat wordt vaker gezegd. Dan moet je een soort van niks aan de hand allochtoon worden. Hè? Dus je moet niemand. Want als je uitspreekt wat je ziet of wat je denkt, dan word je gezien als de agressor. Ja. En als je zegt wat je voelt, dan wordt er gezegd dat je in een slachtofferrol zit. Dus wat is dan de tip die je De geeft? tip die ik geef is, neem dit serieus en ga op zoek naar hoe je jezelf kan helpen. Want dit is een ontwikkelvraagstuk. Want de wereld gaat niet veranderen. Dus als wij elkaar opzoeken en gaan kijken, wie heeft wat over geschreven? Wie kan ons hiermee helpen? Want het gaat nooit over. En de ene heeft meer pech dan de ander. Maar het is dus gewoon iets wat in onze gemeenschappen voorkomt. Weet je? Dus in onze gemeenschap, dat is iets waar wij mee moeten dealen. Dus eigenaarschap Dus de tip serieus is, nemen. Eigenaarschap, en pas wanneer je eigenaarschap erover hebt, kun je je leiderschap pakken. Oké? Want leiderschap is dat je ook laat zien dat het anders kan. Maar dat je ook de kwaliteiten van anderen ziet en ook helpt. Ja. Oké? Dus dat is 1, dat is de tip. Ja. We moeten kijken in onze gemeenschappen. Dus dit zijn onze realiteiten. Hoe gaan wij dit met elkaar oplossen? Welke gesprekken voeren wij? En hoe niet alleen de oudere generaties, maar ook op tijd de jongere generaties meenemen. Ja, dus eigenlijk overdracht hè? tussen Onmiddellijk. Ja. En structureel. Hè? Om het te verduurzamen, om ervoor te zorgen dat het in ons systeem gaat zitten, moeten we dat ook onmiddellijk overdragen. Alana, jij hebt enorm veel ervaring. Je bent echt een veelgevraagd expert op het gebied van ongelijkheid in de gezondheidszorg en medische wetenschap, verschillende universiteiten. Heb je ook gedoseerd onderzoek gedaan, ook voor het vergelijkend Europees onderzoek. Maar wanneer wist jij van, ik wil
deze kant uit. Ik wil hier iets mee doen. Concreet wist ik dat ik wilde promoveren toen ik 18 was. Ja, Maar wat gebeurde er dat je dacht, ik wil dit gaan doen? Ja, dat was op de eerste dag van dat ik aan mijn bachelor begon. In de Verenigde Staten. Ik ben gaan studeren na mijn middelbare school hier in Nederland in de VS. Hebben heel veel wetenschappers die werken rond dit thema en ook racisme hebben dat gedaan omdat het, ik bedoel, zo jong ben ik niet. Het is 25 jaar geleden. Nou, je ziet er heel jong uit. Oh, nou, dankjewel. Maar ja, toen was er weinig ruimte voor, hè? In de Nederlandse academie. Dat zeg je heel netjes. Toen was er weinig ruimte voor. Wat bedoel je? Nou, er waren geen cursussen critical race studies. Er waren geen hoogleraren op dat moment. Er zijn natuurlijk mensenrechten ook op mijn faculteit, maar die hebben het heel moeilijk gehad. Die zijn ook tegengewerkt. Dit is nog steeds een probleem. Maar goed, ik wilde wel dit soort leren over dit soort onderwerpen. En ook in relatie tot gezondheid. Dus ik ging studeren in de VS. En op de eerste dag was er een introductie. En daar vertelden ze iets over mijn programma, maar ook een aantal extra mogelijkheden. En toen zeiden ze, ja, mensen die uiteindelijk willen promoveren kunnen meedoen aan een speciaal programma. Dat heette de BA-MA-program. En dan mocht je in je 4e jaar, daar is de bachelor nog 4 jaar, mocht je alvast vakken volgen voor je master. Nou goed, anyway, ik vond dat zo inspirerend. En ook de mensen die daar waren. Ik bedoel, dit is een universiteit waar Bell Hooks een activist in residence was. Yes. En Maar wat zag je dan dat je dacht als 18-jarige van, dit wil ik? Ja, nee, ik dacht, ik wil andere kennis produceren. En ik had zelf ook meegemaakt met die continue onderschatting in het Nederlandse onderwijssysteem. Je bent opgegroeid in Heemstede, hè? Ja. En ik heb dyslexie. En dat is niet in Amsterdam ook. Ja, precies. Het gebeurt overal. Er was weinig diversiteit in Heemstede. En ik werd heel erg onderschat. Maar ik kom uit een Wat zeiden ze dan tegen je? Nou, vooral tegen mijn moeder. Bijvoorbeeld op een gegeven moment dat ik naar de LOM-school moest. Dat is echt een school voor mensen met beperkte cognitieve capaciteiten. Die uitdagingen hebben. Ja, nou dat was zeker niet bij mij aan de orde. Maar, dus racisme, eigenlijk. Nou ja, goed, ik weet niet. Ik was natuurlijk heel klein. Hè? Ik was 6, 7, 8 jaar oud. Op mijn 8e ben ik naar een christelijke school, of mijn 7e, naar een christelijke school gegaan, omdat ze daar andere normen en waarden hadden. En ook heel interessant waren ze. Dat was natuurlijk ook de periode van de apartheidbeweging. En die waren er heel erg mee bezig. Was heel interessant. Jaren 80. Ja, precies, jaren 80 of begin jaren 90. Maar anyway, dat is een ander verhaal. Maar dus mijn moeder, ik kom uit een lange lijn vrouwen die die niet altijd kansen hebben gehad, maar die zeker hebben gecreëerd. En al helemaal voor hun kinderen. Dus dat heeft jouw moeder voor jou gedaan, dus eigenlijk? Zeker, ja. En ik zag ook andere vrouwen om mij heen. En dus ik heb, denk ik, altijd een hele sterke tegenboodschap gekregen van wat de maatschappij jou zegt, wat je niet kan, dat kan jij wel. En dat zag ik ook, omdat andere mensen om mij heen dat deden. En mijn moeder zorgde ervoor dat ik dat zag. En dat ik me daar bewust van was. En ik was gewoon vreselijk nieuwsgierig. Dus als 18-jarige meisje in New York. Nou, daar jonger nog. Maar goed, ik wist toen dat promoveren heette en een PhD heette. En ik moet ook zeggen, toen ik 16 was ik op bezoek bij mijn nichtje. Die professor is ook in New York. En dat inspireerde mij ook. Om dat te zien. En zien van die voorbeelden, van die mensen in die functies. Ik hoor dit ook heel vaak van mijn studenten. Die zeggen, dit is de eerste keer dat ik een docent heb gehad die op mij lijkt. Jeetje. En dat betekent zoveel voor mij. Heel. En als jij daar staat, misschien kan ik daar ook staan. Ik ben altijd heel erg nieuwsgierig geweest. En ik hou heel erg van theorie. En mensen met dyslexie kunnen dus ook anders denken. En dat helpt in de wetenschap. Iemand met dyslexie kan dokter, kan promoveren. Zeker, hè? zeker. Ja. Maar Astrid, even voordat jij verder... Want ik weet dat ik mocht reageren op haar. Oké, maar daar wil ik het terug. Er is nog iets. Ja. En ik wil een lans breken voor ook al die kinderen die dit niet gezien hebben. Ja.
Ik kom uit een van de armste wijken van Paramaribo. Mm. Mijn moeder was niet opgeleid. Welke wijk is dat? En ik heb Abrabroci noemen ze dat. Oké? Ja. Mijn moeder was niet opgeleid, was altijd wasvrouw van die Amerikanen en toestanden. Op een nippertje werden we nog niet weggegeven. Maar mijn moeder werkte hard. Werkte harder dan anderen. En mijn moeder heeft ons iets laten zien als waardigheid en toewijding. Dat zijn de dingen die ik meegekregen heb. Ja. Ik wil daar een lans voor breken, voor deze kinderen. Ja. Wiens ouders niet zijn opgeleid. Niet omdat ze niet geen intellectuele vermogens hebben, maar omdat ze de kans niet hebben gekregen. Ja. Dus het feit dat je ouders niet zijn opgeleid, wil het niet altijd zeggen dat je niet intellectueel kan denken. Zeker Maar je niet, leefde nee. in een tijd. Ja. Dus waarom ik dit zeg, waarom ik het aanvul, is dat rolmodels prima. Maar als kind wist ik al, ik zag het gewoon, omdat ik dat vermogen heb om te zien wat er niet klopte. En dat een heleboel dingen dat mensen naar beneden werden geduwd, dat het gewoon niet per ongeluk was. Mhm. Dat het in de structuur zat, dat sommige mensen niet boven mochten komen Hoe drijven. oud was jij toen je dat zag? 5. 5 jaar oud? Toen dacht ik, wie heeft er de macht over mij? En de Nee, maar wacht even. Ja. Dus je was in Paramaribo, Ja. 5 jaar oud. Waar was je? Wat zag je? Nou, ik zag gewoon dat een heleboel dingen die mensen vertelden over waar wij vandaan kwamen, dat het niet klopte. Ik voelde dat ook aan. Je hebt van die kinderen. Net zoals met dyslexie. Dus ik kwam uit een gezin en ik dacht, dit klopt helemaal niet. Maar was het in de klas? Waar was je? Nee hoor, gewoon. Ik dacht zelf. Ik was namelijk van nature filosofisch ingesteld. Ja. Dus ik bekeek allerlei dingen en ik draaide het altijd om. Ik dacht, ja, maar als dit waar is, dan is dat ook waar. Dat kritische zat al in jou? Nou, kritisch, maar ook omdenken. Want dat klopt toch niet? Want ik bedoel, ik voel van binnen, en ik heb zoveel mensen met wie ik werk, die van binnen voelen. Ja, maar dat klopt helemaal niet wat ze over mij zeggen, maar dat kan ik ook. Ja, maar daar begint het. Want Daar begint het. je zei net, er zitten 2 generaties aan tafel. Ja. Ik ben de 3e generatie. Want mijn oma, die was weduwe met 12 kinderen, nooit opgeleid. Op een gegeven moment kwam ze ook op straat terecht met al die kinderen. En ik ben dus de 3e generatie daarna. Maar iemand heeft bedacht, hey, wat we hier zien, dat kunnen wij ook. Maar iemand moet dat kunnen bedenken. Ja, En ook nog eens, wanneer de hele maatschappij zegt, wat jij hebt bedacht, dat kan niet. Dan moet je sterk genoeg zijn om het... Ja, ja. Want dan Precies. komt die volgende generatie. precies. Ja, Want Daar wil ik naartoe. Want wanneer, Astrid, wist jij... Hè? Laan heeft net verteld wanneer zij wist van ik wil onderzoeker worden. Wanneer wist jij van ik wil een bestuurlijke functie hebben? Ik wil het bedrijfsleven hebben. Als je teruggaat naar toen je klein meisje was. Hè? Wat wilde je toen worden? Was het dat al of iets anders? Nee hoor, ik wilde gewoon worden wie ik was. Wat bedoel je ermee? Je had geen beroep? Wat je dacht? Nee, ik dacht, ik moet iets worden, maar niet wat jullie willen. Oh, dus het was een soort verzet. Ik ben altijd in verzet geweest. En als die mensen zeiden, je moet dat worden, dacht ik, oh ja joh. Maar wat was het eerste wat in je opkwam dan? Dat je dacht van oké, dat... Oh, Nou, ik dat... ben ooit als medisch analist geworden. Dus ik werd opgeleid als medisch analist. En terwijl ik die opleiding deed, want ik was ook goed in natuurkunde en wiskunde, wist ik, dat ben ik niet. Maar iemand had bedacht van school, analytisch en dat soort cijfers, dus je moet die kant op. En ik heb mijn hele leven dus tijdens die opleiding gedacht, dit ben ik niet, dit ben ik niet. Ik zeg dus ook aan heel veel jonge mensen, als je niet weet wat je wil worden, kan je van alles worden. Ja. Nou, dat was mijn ding. Dus dat soort teksten, die maakte ik mezelf wijs. Ik kan dus alles worden. Nou, besturen. Ik heb daar een bestuursacademie gedaan. En wat ik daar zag, is wie er de macht heeft. Dus macht is een van de rode draden in mijn leven. Ja. Mensen hebben de macht om te bepalen wat je wordt. Ja. En toen Als meisje van 5 al als zag je dat. mijzelf, ja, klopt. Was ook niet opvoedbaar. Wat ik dacht. Maar het punt is dat je soms denkt, ja, maar er zit zoveel meer in mij. Dat voel ik. Je voelt wat je vermogens Je zijn. voelt dat er nog meer aankomt. Je voelt dat er Ja. nog meer. En je kan het dus ook zien als kinderen zo zijn. Ja. Mensen met schooluitval, bijvoorbeeld. Daar ben ik dol op. Want daar ga ik mee praten. En wat blijkt, die leren op andere manieren meestal. En dan zegt de samenleving, Dat mag niet. was niks, Ja. is niks, wordt niks. Ja. Snap je? Dus het punt is dat wij ook moeten leren van welke boodschappen hebben die kinderen van binnenuit. Wat zien ze? Ja. Wat horen ze? Wat voelen ze? Weet je? Ja. En daar is dus heel weinig ruimte voor bepaalde mensen. Want dat komt ook terug in mijn onderzoek. Ja. Wanneer je al zo wordt gestraft
op basis van wie je bent in de maatschappij, dan is er zo weinig ruimte voor bepaalde mensen die al benadeeld worden. Ja, want kijk, even naar het onderzoek gaan. Dat is een paar maanden geleden uitgekomen. En er staat eigenlijk in, ongelijkheid speelt op verschillende niveaus. In relatie tot de gezondheid. Precies, de gezondheidszorg. Dit gaat over gezondheidszorg. Laten we daar even naartoe gaan. En dan patiënten, werkvloersysteem. En er staan ook aanbevelingen. Maar dan denk ik van, waar begin je dan mee? Waar begin je dan? Heel concreet. De mensen die hier verantwoordelijk voor zijn en dat als taak hebben. En dat zijn de organisaties, de officiële organen en instituten en autoriteiten. Want die zijn hier verantwoordelijk voor. Ja, beleidsmakers. Dan heb je nog uitvoerders. Ja, dus mijn opdrachtgever, het ministerie. Maar ook al die verschillende systeempartners. Maar leg even uit voor mensen die het niet weten. Bijvoorbeeld, je hebt over de oude idee over ras. Ja. Dat zie je steeds terugkomen in medische protocollen. En dat is problematisch. Waarom? Normaal gesproken is dit een college van 2 uur. Je kan het. Nee, dat is zeker. Maar wij zijn heel divers als mensen. Dus er zijn wat wij noemen populatieverschillen. En dat zijn hele complexe verschillen die constant verschuiven, et cetera. Maar het was heel lang zo dat er in de Europese en Amerikaanse wetenschap gedacht is in termen van ras. Ook voor mensen. Maar menselijke rassen bestaan niet. Je kan die diversiteit niet vangen in rassen. Het is een sociaal construct eigenlijk. Ja, maar het is ook een wetenschappelijk concept wat gebruikt wordt. En dat is waar het problematisch wordt. Dus als wetenschappelijk concept is het zo dat het idee van ras wordt ingevuld. Er bestaan verschillende rassen, wat dus niet zo is. Maar ook per ras werd er een profiel geschetst. Van dit ras is zo en dat ras is zo. We kunnen bijvoorbeeld zwarte mensen, als het weet je waarschijnlijk ook, die kunnen goed tegen pijn, toch? Dat soort dingen. Bijvoorbeeld. Dus of bepaalde groepen zijn fysiek sterker. Of andere groepen zijn cognitief sterker, slimmer. En ook heel veel nuances. Soms ging het letterlijk om hoe lang je hiel was. Of er is heel veel onderzoek gedaan in schedelmetingen in die periode van rassenleer. En dat beeld wat eruit voor wat zij dan zwarte mensen noemen, maar dat is dus ook iets wat een sociale constructie is, maar biologisch niet per se bestaat. Je kan zeggen, iemand heeft voorouders uit Sub-Sahara-Afrika, maar de diversiteit binnen Sub-Sahara-Afrika is groter dan daarbuiten, maar dat is weer een ander verhaal. Maar de ideeën die daar omheen zitten en de stereotypen, zowel biologisch als cultureel, die circuleren nog steeds in de geneeskunde. Ja, ook artsen die dus moeten invullen bijvoorbeeld, die een ras moeten invullen, die toch? Een ras moeten invullen wanneer ze labonderzoek doen. Of wanneer ze een predictiemodel moeten invullen om te kijken wat de kans is dat een vaginale baring gaat slagen. Echt, voor allerlei verschillende dingen. Of in de VS je plek op de donor-ranglijst, dat soort dingen. Ik zag ook verkeerde diagnoses, zag ik bijvoorbeeld staan, terugkomen. Mensen krijgen verkeerde diagnoses. Bijvoorbeeld. Het kan langer duren voordat je de juiste diagnose krijgt. Dus aan de ene kant zie je dus de inclusie van vreemde ideeën over ras die niet thuis horen in de geneeskunde. Maar wat ook heel paradoxaal is, dat je aan de andere kant juist de vormen van diversiteit die wel bestaan en wel relevant zijn, zoals huidskleurdiversiteit, daar hebben we dan weer geen aandacht voor. Dus eigenlijk hebben we aandacht voor ras, wat niet bestaat, maar weinig aandacht voor de diversiteit en de relevante verschillen die er wel zijn. Dus wat we moeten doen, en dat is ook weer, de verantwoordelijkheid daarvoor ligt absoluut niet bij mensen die het slachtoffer zijn hiervan. Dat ligt bij de opleiders, bij de medische faculteiten, absoluut, bij de organisaties die de richtlijnen schrijven, bij de bedrijven die de technologie produceren. Of het nu een voorhoofdthermometer is of iets anders, daar is een standaard voor nodig, waar wanneer dat getoetst wordt of dat de markt op kan, dat er wordt gezegd, we zorgen ervoor dat het werkt voor iedereen in deze maatschappij. Dus het idee van ras moet eruit, want dat benadeelt alleen maar mensen. Maar diversiteit, bijvoorbeeld van huidskleur, moet erin. Dat moet in
de opleidingen, de geneeskunde en andere opleidingen, in het naslagwerk binnen de dermatologie, et cetera. Ja, En dat is echt een doorwerking van het slavernijverleden, omdat je ziet dat die rassenleer heeft plaatsgevonden in precies diezelfde periode. Dat dingen ontwikkeld zijn ook, hè? Ja. En dan, Astrid, heb je zelf ooit zoiets meegemaakt bij een dokter of bij een arts? ik wil er even wat aanvullen. Dan heb je ook nog een definitie over beschaving. Dus naast ras... Dus geef weer geen antwoord op mijn vraag, Astrid. heb je ook nog, wat is een beschaving? Hè? Ja. Dan worden ook gecategoriseerd. Zeker. Nou, Maar de gezondheidszorg, wat ik heb meegemaakt bij artsen, niet alleen voor mezelf, maar ook veel mensen die ik om me heen sprak, is dat er bij zwarte vrouwen altijd ervan uit wordt te gaan dat we in de steek gelaten zijn, afwezige vaders hebben, dat heeft ons beschadigd. Ik heb meegemaakt letterlijk dat in een moeilijke periode in mijn leven, toen iemand mij doorverwees naar iemand van de GGZ, waar ik geen voorstander van ben, dat is een ander verhaal. En die mevrouw onmiddellijk ging zoeken naar of ik seksueel misbruikt was. En ik heb daar later over gesproken met andere zwarte vrouwen. Die zeggen dat is wat mensen vaker vragen. Dat wij dus vaker verkracht worden en dergelijke. En ik zat gewoon met mijn mond vol taal. Ik zat er echt aan te kijken, want dat is zeg. Dus dan kom je voor hulp en dan krijg je dat soort dingen. Dan krijg je dus echt dat soort aannames. Ik heb er met nichtjes over gepraat. En mensen die een beroep doen vaak op de gezondheidszorg, dat soort van aannames zijn over hoe onze culturen in elkaar zitten. Ga eens praten met moslimvrouwen, enzovoort. Je kan het zo gek niet bedenken. Of die aannames zijn er. Dus als je het hebt over doorwerking, dan heb je al die doorwerking op epigenetisch niveau. Je draagt het met je mee. En dan vervolgens moet je je leven nog vormgeven. En heb je voortdurend met dit soort dingen te maken. Ja, maar jij noemt dat dubbele belasting, hè? Je hebt het over een dubbele belasting van nazaat. Wat wordt ermee bedoeld? Nou, er zijn eigenlijk meerdere vormen van die dubbele belasting. Ja. Maar het is zo dat je aan de ene kant dus inderdaad precies dit soort vormen van doorwerking, die echt de doorwerking van het slavernijverleden zijn, meekrijgt. En dat zit in allerlei hele subtiele dingen, maar die toch doorwerken en die ook echt begonnen zijn. Dus een klein voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld de opvoeding. Het is heel makkelijk om mensen weg te zeggen met zo'n stereotype van die mensen die voeden kinderen streng op of die geven weinig ruimte of wat ook is. Maar als je dat vanuit het perspectief van het slavernijverleden bekijkt en die link maakt, dan zie je dus dat kinderen ook heel streng gestraft werden binnen dat systeem. Er werd letterlijk in die kamerstukken die hier ook in staan uitgeschreven hoe vaak een kind per leeftijd mocht worden geslagen en met wat soort materiaal. Of als een vrouw haar kind niet stil kon houden, werd de moeder gestraft. En je wist natuurlijk ook als ouder dat de wijze waarop jij je kind zou straffen of aanspreken veel milder zou zijn dan de plantagehouder of dus de dat eigenaar. werkt door naar het nu. En hoe nu? Nou ja, kijk, dat is niet zoveel generaties. Dat werkt door. Ja. Dus aan de ene kant heb je allerlei vormen van doorwerking die zitten, in die meer subtiele manier waarop bepaalde culturen in die plantage-economie gevormd zijn. En ook heel gestuurd gevormd zijn. Maar aan de andere kant leef je ook nog eens vandaag de dag nog in een samenleving waar er ook nog heel veel racisme is. Dus een van de vragen met dit rapport, die hebben we niet kunnen beantwoorden. En ik denk ook dat niemand die kan beantwoorden, is waar stopt de doorwerking en begint, zeg maar, het racisme nu? Ja, maar dat is toch niet... Het is zo nooit gestopt, het racisme. Dus het is er. Maar het is heel belangrijk om wel te benoemen dat sommige mensen te maken hebben met een dubbele belasting en anderen niet. Dus dus daar is ook een verschil in. Ja, zeker. Want in de Verenigde Staten bijvoorbeeld, waar, zo'n veel groter land, doen ze ook meer onderzoek. Maar nu verandert dat dus ook. Maar daar doen ze vergelijkend onderzoek. Dus een van de vormen van doorwerking is bijvoorbeeld de verstoorde vertrouwensrelatie die er is tussen zorgverleners en patiënten. Hè? Tijdens de slavernij waren die zorgverleners er niet om jou als patiënt te behandelen. Ze waren daar om jou, of om levend te houden voor jouw eigenaar. Of om net genoeg, gezond genoeg te houden. Dus er is eigenlijk ook, er is ook wantrouwen natuurlijk. Dus, hè? Ja, ik vind wantrouwen, ik gebruik het ook, maar ik vind het een lastig woord. Want ik noem het meer echt een verstoorde relatie. Maar laten we het hier even wantrouwen noemen.
wat zij doen in dat onderzoek in de VS... is dat ze wel zeggen... oké, iedereen die geracialiseerd wordt of gecategoriseerd wordt als black... in Amerika, maar dan vergelijken ze het wantrouwen tussen mensen die nazaat zijn van tot slaafgemaakte mensen en mensen die dat niet zijn. En dan zie je dus dat dat toch een andere impact heeft. Er is meer wantrouwen binnen de gemeenschappen en dat is natuurlijk ontzettend verklaarbaar en heel erg logisch. Maar daardoor hebben zij dus wel een extra belasting. En ik vind het dus heel belangrijk dat we dat ook benoemen. Want ook rond dit rapport zeiden sommige mensen... ja, maar allerlei groepen maken discriminatie mee in Nederland. Ja, dat is zo. Daar moeten we zeker iets aan doen. Maar sommige groepen hebben meerdere vormen van belasting. En lopen ook hoog risico. Want er is ook iets waar het wantrouwen, vind ik, terecht is soms. En ik noem het bewust wantrouwen. Want het verzamelen van biodata. Dat verschijnsel ken je ook. Wat nu op grote schaal ook in Afrika plaatsvindt. Dus menselijk materiaal op basis daarvan, weet ik veel wat er meer, medicijnen ontwikkelen die niet voor die mensen beschikbaar zijn. Dat is 1. Dus ik vind dat we heel voorzichtig en alert moeten zijn en niet onszelf moeten overleveren voortdurend. En er is nog iets wat mij stoort. En dat is dat als ik kijk naar documentaires die bijvoorbeeld over de Holocaust gaan, dan is er een verschijnsel, dat heet... Joods maatschappelijk werk. Dat betekent dat als er documentaires zijn of herdenkingen of wat dan ook, dat bepaalde groepen naar een plek kunnen bellen waar ze even kunnen ventileren. Of dat is een soort van hoe zeg je, nazorg. Telefoon nazorg. Ja. Wij worden voortdurend blootgesteld aan allerlei beelden. En er is nooit iets ontwikkeld, dus als je kijkt naar de zorg, dat wij ergens naartoe kunnen bellen. Er is geen 112, er is geen zwart maatschappelijk. Maar jij. Ja, maar wij, want ik heb dat letterlijk meegemaakt. Ja. Nadat ik 12 Years leven had gezien en een tijd geleden op Curaçao, waar ik naar een museum ging, het slavernijmuseum. Ja. En ik kwam daar echt letterlijk kotsend naar buiten. Ja. En ook heb ik het gezien als mensen rondleidingen hebben hier, of gebouwen, slavernij. Dus iedere keer als je het verhaal hebt, dan heb je herbelevingen. Wie helpt ons daarmee? Als je het hebt over doorwerking. Nou, wat denk je dan? Wat zou er dan? Je bent nu voorzitter van het herdenkingscomité. Wat zou er dan moeten gebeuren? Ik denk dat er iets moet komen van een soort van programma. Of als je het hebt over kennisontwikkeling. Waar mensen ook hun verhaal kwijt kunnen. Of waar mensen met programma's kunnen worden opgevangen. Astrid, ik wil even gaan. Want in het rapport staat ook dat mensen die in de zorg werken ook te maken hebben met ongelijkheid. Ja, absoluut. Jij bent iemand, jij geeft ook trainingen. Je helpt mensen ook op de vloer. Ja. Ik vind het goed als iemand luistert en die werkt in de zorg, dat ze hier ook wat aan hebben. Ja. Wat zou jij voor tools kunnen geven aan degene die nu luistert als zij daarmee te maken krijgen op de werkvloer? Het begint met wat ik al eerder zei. Het begint met je te beseffen dat jouw huidskleur niet vrijblijvend is en niet neutraal. Daar hebben andere mensen opvattingen over. Dus je moet bewust zijn dat het bestaat. En we hebben vaak meegekregen dat we dan negatief denken of zoiets. Terwijl we het gewoon zien. Je kunt op soms ook waarnemen dat het gebeurt. Het is net zoals vrouwen, dus ik gemiddeld 8% minder verdienen. Wij weten gewoon, dat heeft de Black Archives dat onderzoek gedaan. En als je dan ook nog een kleurtje hebt, dan is doorstroom en behoud, dat we zeggen dat met dezelfde intellectuele vermogens doorstromen. Als je blijft hangen, heeft het ook economische gevolgen. Dus wij moeten ook weten dat dit er dus is. Bewustwording. Bewustwording. Okay. 2, en als we er bewust van zijn, dan moeten we het ook toegeven. Want wat er ook gebeurt, is dat ook een heleboel mensen zeggen, ja, ik ben me ervan bewust, maar ik geef het niet toe. Ik ben anders. Je moet ook toegeven dat het gebeurt. De derde is, wat ga je dan doen? Ja, want dat wil ik graag weten. En dan gepersonaliseerd. Je hoeft niet per se af te kijken van anderen. Maar die doet het zo, dan ga ik het ook doen. Maar mannen en vrouwen hebben allerlei verschillende sociale strategieën. Ook kinderen en ouderen. Dus wat heb je nodig? Persoonlijk, soms ben je introvert, soms ben je extrovert. Wat heb jij nodig om hiermee om te gaan in de context waar je werkt? En hoe kan je? Je werkt ergens en je hebt te maken met racisme. Wat doe je dan? Wat is dan de eerste stap die je volgt? Je moet sterker worden. Het gaat over het competentie. Ik heb de politie in Amsterdam. Maar dat is toch... de politie... Nee, maar het is al een competentie om de juiste mindset te hebben. En vervolgens kom je er met een mindset niet weg. Je zult skills moeten ontwikkelen. En een van de skills is... ik kan het niet ontwijken. Incasseringsvermogen moet omhoog. En je uithoudingsvermogen.
Oké? Dat kan je oefenen op Maar het dat doen we werk. toch al zo lang, dat we Nee, maar volhouden? we weten niet hoe het heet. Het gaat niet alleen maar om volhouden. Het gaat om hoe je het volhoudt. Snap je? Dus volhouden is één, maar hoe doe je dat zodat je niet altijd aan het vechten bent? Aan de fight, flight of freeze. Ja. We zijn altijd aan het vechten. Of we zeggen niks meer. Maar wat Hoe adviseer ga dan? je dat Moet je dan een soort... Adviseer je mensen om iemand erbij te halen? Om, Nee hoor, ik wat train ze om zelf sterk te zijn. Mhm. Om te weten dat dit gaat gebeuren. En wat kan jij doen binnen deze Dus context? een verpleegkundige die nu luistert, die daarmee te maken heeft, wat moet hij doen? Ze kunnen niet allemaal training bij jou volgen. Nee, dat klopt. Maar ze kunnen elkaar wel trainen. Want ik Ja. geef heel veel training. Ik vertelde net ook aan Alana dat ik met de Vereniging van Vrouwelijke Artsen binnenkort ook weer een Dus masterclass ga doen. bewustwording. En dan, Bewustwording is er één. Dat dit kan gebeuren. Als je niet gebeurt, heb je geluk. Maar die cijfers liegen er niet om. 2, ook als je het ziet en een bystander bent. Als je elkaar niks helpen. doet, Ja. als je niks doet, je bent getuige, dan ben je medeplichtig als je niks zegt. Jullie kennen het verschijnsel als zwarte mensen elkaar tegenkomen in white places, dat we elkaar niet eens aankijken. Nee, ik geef juist Nee, een black dus nut. het, Ik doe juist een black ja. nut. Nee, jij wel, maar Ja, sommige- Ja. ga maar eens praten. Ja. Mensen Ja. durven elkaar niet eens aan te Ja. kijken. Ja. Weet je, ik ga naar ze toe en ik geef ze gewoon Ja. een hand. Hè, Ja, dus heftig. dat soort dingen. Dus we kunnen elkaar ook niet helpen. Ja, dus oké. Als Maar je- ook bijvoorbeeld die vereniging vind ik ook een mooi voorbeeld. Want het is wel, dit is een specifiek probleem, maar andere groepen maken dit ook mee. Hè, en Ja. subgroepen. Mhm. Ja. Het is een intersectioneel probleem. Ja. Ja. Dus ook zo'n vereniging voor vrouwelijke artsen is al heel waardevol. Ja. Hè? Dus er zijn denk ik ook... Ja, dus omring manieren- jezelf met mensen die een soortgelijke positie zitten. Hè? En dat risico Ja. ook lopen en ook kennis uitwisselen van hoe doe Ja. jij dat, hoe doe jij dat. Ja. Dan ben je dus, als het gaat over eigenaarschap, dan neem je Ja. als professional Ja. ook de verantwoordelijkheid over jezelf. Je Ja. moet je voorstellen, als je dit niet kan, ik maak het mee, dat moeders en vaders ergens werken, gebroken thuiskomen. Ja. Welk voorbeeld ze geven aan hun kinderen. Want hun kinderen zien het verdriet van hun ouders. Want die mensen moeten eten. Maar wat ik bij jou merk, Astrid, dus eigenlijk voordat je ergens gaat werken, moet jij je bewust zijn van wat de structuren zijn van waar je gaat werken. En dat racisme bestaat. Ja. En dat gaat al heel veel schelen dus. Ja. Ja, Oké. ik leg de verantwoordelijkheid wat hoger, omdat ik denk, Ja, vertel. Wat- zorgverleners in Nederland, je hebt het over verpleegkundigen, die hebben het echt al ook heel zwaar op de werkvloer op dit moment. Ja. En ik vind dat heel veel ziekenhuizen of werkgevers mogen wel een grotere rol op zichzelf Maar dan ben ik het nemen. erg Ja, met je ja. eens. Het is en. En, Wat er ja, gebeurt ja. is, we zitten te wachten op die zorg, op het management en bla bla. En zelf gaan we zitten wachten tot ze hun blinde vlekken kwijt Ja, dus het is zijn. een combinatie Dat van... is een combinatie. ja. Er wordt te Ja. weinig energie in Ja. ons, als dit onze geschiedenis, als dit Ja. de effecten zijn. Ja. Wie maakt voor ons programma's om Ja. onszelf sterk te houden, voordat wij naar Glen Helberg gaan, hè, om maar een naam te noemen. Zeker. Ja. Dus in die tussentijd, er wordt heel veel geld. Miljoenen gaan er naar diversiteit- en inclusieprojecten, waarvan we gewoon weten dat de resultaten redelijk minimaal zijn. Er komt weer een onderzoeksbureau, die gaat weer onderzoeken. Tegenwoordig hebben we ook de racismebureaus, zulke dikke onderzoeken. Dus het is ons niet vreemd. Ja. Maar wie stopt er energie? Wie zorgt er voor ons? Ja. Hoe gaan wij voor onszelf zorgen als we in een compleet fascistische wereld Ja. leven? Maar dat is ook en dat is weer, kom ik weer terug bij infrastructuur. En dat is ook een van mijn aanbevelingen. Ja, wat zijn Voor de heel aanbevelingen? veel, verschillende, maar in relatie tot de inspectie. Dat is de laatste aanbeveling. Het is voor heel veel mensen niet eens duidelijk waar ze dit kunnen melden als patiënt. Als werknemers dan anders. Maar dus een van de laatste aanbeveling is om dus binnen de infrastructuur van het landelijke meldpunt zorg, en dat is van de inspectie gezondheidszorg en jeugd, om samen te werken, bijvoorbeeld met het meldpunt discriminatie, om überhaupt duidelijk te maken als je iets meemaakt als patiënt. En dan ben je vaak al in een wat kwetsbare positie. Je bent misschien afgeleid door de reden dat je daar in het zorgsysteem zit. Om het heel duidelijk te maken waar je een klacht kan melden. Wat je opties zijn als Tegenwoordig patiënt. hebben we En- vertrouwenspersonen. Hè? Ja, maar voor Elke- werkgevers. Ja. Elke professionele organisatie is verplicht om vertrouwenspersonen te hebben.
als je die verhalen hoort, want die vertrouwenspersonen komen uit dezelfde sociaal-economische groep. Als je verhalen hoort van mensen, als ze wat melden. Iemand zei dat laatst tegen me, dan had ze wat gemeld, zei iemand. Dan kan je toch liever een andere baan gaan zoeken. Nee, want ze schuilen toch heel vaak. En ik ben op 2 plekken ben ik ook vertrouwenspersoon. Maar dan is dus de vraag, oké, melden is de eerste stap. Ja. Maar mensen hebben een heel duidelijk traject, overzicht nodig van het traject en de verschillende stappen. Ja. Want anders, inderdaad, ga je naar een vertrouwenspersoon die bijvoorbeeld zegt, nou, daar kunnen we niks mee doen. Nee. En als je zelf niet weet dat er wel iets mee gedaan kan worden, omdat die kennis niet beschikbaar is gemaakt. Dus ik vind dat soort informatie, en dat lijkt mij niet heel moeilijk, om dat bijvoorbeeld in een patiëntenapp of iets anders heel duidelijk neer te zetten. Ja. Wat voor melding en ook wat, dat lijkt me een verplichting. En we hebben in Nederland allerlei autoriteiten om allerlei dingen te beschermen, zoals je persoonsgegevens en andere dingen, maar rond dit soort thema's niet. Nou, je hebt een verschijnsel dat heet goed werkgeverschap. Ja. Dus ook vertrouwenspersonen vallen er allemaal onder. Dus als je kijkt naar grensoverschrijdend gedrag, er worden allemaal dingen geregeld. Maar als het gaat om discriminatie en dat soort dingen, dan ga je maar naar een meldpunt en dan wordt een melding van gemaakt. Ja. Maar er is niemand die mensen traint. Dus DNA-dingen, vooroordelen. Maar niemand die mensen traint. Maar als dit je leven is, hoe ga je ermee om? Hoe kun je ervoor zorgen dat je sterk blijft? Weet je, dus ik zeg en. Ja, en de werkgevers zijn er verantwoordelijk voor, en de HR en alles. Maar ik vind ook dat wij moeten nadenken over hoe we voor onszelf gaan zorgen. Ja. Maar ik denk ook dat er al best wel veel kennis is. Dus bijvoorbeeld een van de groepen die ik heb gesproken, niet per se in het kader van dit onderzoek, maar wat breder. Er zijn natuurlijk hele grote groepen Surinaamse verpleegkundigen die al, wat is het inmiddels, bijna 80 jaar geleden, 70 jaar geleden, hier naar Nederland kwamen. En zij waren de eerste die dus in die grote groepen dat Nederlandse zorgsysteem moesten navigeren. En dus ook zoveel hebben meegemaakt. Absoluut. En zichzelf ook, ze hadden geen andere opties. Nee. En zichzelf ook, daarbinnen moesten zien te redden. En ik spreek soms met deze vrouw die nu dan met pensioen zijn. En dan hoor ik ook, en ik denk soms ook, kijk, je kan denken in termen van de hiërarchie die wij vaak hebben, van verpleegkundige, artsen, wat dan ook. Maar als je dat even loslaat en je denkt iemand die zoveel, of een groep mensen die zoveel ervaring heeft, ik denk dat er ook binnen de gemeenschap, wat ik al eerder zei, zoveel kennis is, staat misschien niet in een rapport ergens, maar dat is een hele grote veel meer kennisoverdracht onderling. Ik wil nog even teruggaan naar waar we mee begonnen. Natuurlijk, dat subsidie voor het grote onderzoeksproject. Jij bent pas in de pen geklommen met Esther Captain, toch? Klopt. Ja. Opiniestuk. Want er was kritiek op het slavernijfonds. Waarom vond je het belangrijk om erop te reageren? De kritiek was eigenlijk dat het slavernijfonds vooral terechtkomt bij het Nederlandse Kennisinstituut. Even kort gezegd, hè? Waarom vond je het belangrijk om daar een weerwoord op te geven? Ja, het is niet per se een weerwoord, maar het is een reflectie. Ja. Dus de kritiek gaat over het fonds, maar daar heb ik dus niks mee te maken. Nee. Dus dat was meer het punt. Het is eigenlijk niet een heel moeilijk punt. Ik denk dat er best wel een aantal punten in staan waar we over na moeten denken. Wat dan? Bijvoorbeeld? Nou, inderdaad, dat fonds komt vanuit de overheid. Ik weet, maar dit is ook bijna de ironie. Ik ben er helemaal niet bij betrokken. Als landen of participanten zeggen, wij hebben het gevoel dat wat wij denken of hoe wij erin staan niet meegenomen is in dat fonds. Ja, dat kan best. Dat lijkt me iets waar je naar moet luisteren. Alleen het gekke eraan is dat ze hebben, denk ik, een beetje de aankondiging van het NWA-project gebruikt als een hook om actualiteit, om kritiek te geven. Maar mijn project heeft daar niks mee te maken. En aan de andere kant, kijk, wij, wat ik ook al zei. Een van de dingen was, er zijn weinig mensen wetenschaps van kleur of zo. Of dat, dat stond er niet zo in. Maar het gaat erom dat het niet bijvoorbeeld dat er is gekozen om dat te doen via het ministerie, via NWO. Dat kan ook prima dat mensen dat vinden. Dat lijkt mij ook niet per se onterecht. Alleen wij, het consortium, onze groep,
is natuurlijk de uitkomst van een aantal beslissingen die zijn genomen, maar niet door ons. Hè? Nee, precies. Wij hebben onszelf ook aangemeld. Maar ik denk, ik vond het belangrijk om te reageren, om wat achtergrondinformatie te geven over het project waar ik de project lead ben, hoe dat tot stand is gekomen, wie er participeren, hoe het budget er een beetje uitziet. En ook, als het argument is dus dat dit wat volgens mij gebruikt ze de term een witte meetlat is. Of dat werd gezegd, dat het niet naar diaspora wetenschappers gaat. Nou, dat is incorrect, want dat is niet waar. Ja. En we hebben dus verschillende partners die meedoen. Zijn er andere partners met wie ik heel graag zou willen samenwerken, die niet in het project zitten? Absoluut. Jij gaat waarschijnlijk zeggen wie dan. Daar kom ik een andere keer voor terug. Maar ik denk, het is jammer, want het stuk gaat eigenlijk niet over ons. Nee. Het gaat niet eens over de wetenschap. Ik bedoel, het is een fonds van €200 miljoen. Wij zijn een klein project daarbinnen, wat er een beetje naast zit. Ik merk vaak, als het gaat over doorwerking slavernijverleden of over racisme, dat een hoge boom veel wind vangen. Heb ik dat? Dat weet ik eigenlijk niet. Want Nee? ik bedoel, ik weet ook niet. Het is ook, ik vraag me ook af waarom het naar aanleiding van. Je snapt eigenlijk niet waarom die kritiek er is gekomen. Nou, ik snap wel waarom die kritiek is gekomen, maar niet naar aanleiding van het nieuws dat het MBO-programma of het NWA-programma van start gaat. Ik moet ook zeggen, als je kijkt dus naar wie de wetenschap tot nu toe heeft geproduceerd, denk ik dat er genoeg andere mensen zijn waar dit wellicht wel een terecht argument zou zijn. Ja. Alleen, nou net niet voor dit project en ook niet voor mijn collega professor Captain. Hoe ga je meestal om met kritiek? Kijk, wat ik al zei, ik ben heel nieuwsgierig en ik hou van kennis. Dus als mensen de tijd nemen om te reflecteren op iets wat ik heb gedaan of geschreven of gezegd, dan denk ik dat je daar altijd naar moet luisteren. Hè? Dat is altijd kennis. Dat is iemands perspectief. Misschien een perspectief wat ik niet heb. Dus ik vind, kritiek is welkom. En ik sta daarvoor uiteraard voor open. Ik moet ook zeggen dat ik vanuit allerlei verschillende perspectieven ook hele mooie berichten heb gekregen. Bijvoorbeeld op het rapport voor VWS. Heb je veel mooie reacties gehad hierop? Hele mooie reacties. Ja. En ook kritische reacties waar ik heel veel van heb geleerd. Dus dat is meestal heel fijn. Alleen wat ik jammer vind, en waar we het al eerder over hadden, wanneer je zelf in een organisatie werkt waar je niet veel mensen ziet die op jou lijken, of waar je vecht voor een thema wat niet goed ingebed is, dan is het natuurlijk wel een beetje pijnlijk als die kritiek juist komt vanuit de gemeenschap waarvan je denkt, oh, dat is juist de gemeenschap die ik wil dienen met dit project. Ja, ik zie dat je hand zo onder je hals houdt. Ja, dat vind ik wel een beetje. Ik bedoel, dan denk ik ook meer. Ik weet ook niet of die mensen me hebben opgezocht. Misschien weten ze niet wie ik ben. Dat kan allemaal, hè. Maar dat is wel soms een beetje, pijnlijk. Maar niet pijnlijk als in ik lig er wakker van. Dus hoe ga ik ermee om? It's part of the job. Ik neem het mee. En het houdt je scherp om duidelijk te communiceren. Astrid, wat doe jij met kritiek? Accepteren. We leven tijden waar iedereen van alles nog wat roept. Ja. Dus als je iets wil en je steekt je nek uit, dan is het part of the job. Ja. En het punt is, dus ook daar eigenaarschap, het accepteren en weten wie je om je heen hebt, om af en toe eens gewoon eens uit te huilen of te zeggen, ik vind het niet terecht of wat dan ook. Maar ook daarin moet je voor jezelf zorgen. Want onze samenleving, je hoeft maar iets te roepen en er zijn wel, weet ik veel hoeveel mensen die tegen je zijn. En ik heb wel eens bedacht zelfs, dat als niemand tegen je is, dan stel je niks voor. Ja, dat is een mooie. Ja. Dat is een goeie. Dat heb ik, want dat is onderdeel van het. Ja. Incasseren dus weer, wat je al even doen. Ja. En ik denk ook voor mij de realisatie dat zoveel andere mensen waren echt de eerste.
ik ben van deze generatie wetenschappers of mensen die werken in de zorg. We hebben Glenn Helberg's naam al een aantal keer genoemd. Ja. Dat zijn mensen die hebben gepioneerd. Ja, toen er echt niemand was. Toen er echt geen andere allies waren in het instituut. Dus ik denk dat is voor mij ook een inspiratiebron. Het feit dat een Philomena Essit dit al die jaren geleden deed. En echt van elke kant aangevallen werd. Ja, en een hele mooie carrière voor zichzelf. En jij zei vorige keer heel mooi, de voorgangers, hè? De voorgangers, die hebben het ook gedaan. Wij hebben het altijd over onze voorouders. En dan denk ik altijd, maar wacht even. Tussen die voorouders en wij die hier zitten... de voorgangers, jongens. Waren de voorgangers. Generaties lang. En dat is ook een underground network... waar heel veel in mijn generatie ontzettend veel aan hebben. Ja. Mensen waar je kan zeggen, hoe was dit? En binnen de wetenschap hebben we dat natuurlijk. En binnen het zorgsysteem. Ja. Maar wat ik ook wil zeggen is... wij zijn, zoals ik het mooi zei vorig jaar... wij zijn de volgende voorouders. Ja, absoluut. Dus wij moeten ons realiseren dat als wij stappen naar voren doen... en iedereen kijkt naar ons... komen wij in het rijtje voorgangers. Dus dat heeft ook een verantwoordelijkheid. Ja. Maar we hebben er ook belang bij om dat ook op deze manier te doen. Op een waardige manier. Ja. Want mensen kijken naar ons. Ja. Oké, we zijn bijna het einde gekomen. Het onderzoeksproject, vooravond ervan staan we. Wat hoop je? Wat is je droom daarvoor? Wat hoop je? Ja, ik hoop heel veel. Maar in ieder geval dat wij kunnen reflecteren op de doorwerking... echt vanuit het perspectief van nazaten en inheemse gemeenschappen... En hoe die doorwerking wordt gevoeld in deze groepen. Maar ook dat we door dat gelijk te vertalen eigenlijk naar inzichten voor de mensen die in het systeem werken. Dat we ook eigenlijk gelijk dat hele systeem verantwoordelijk kunnen houden daarvoor. Ze kunnen niet meer zeggen, we weten het niet, er is geen kennis, er zijn geen aanbevelingen. Net als met mijn andere werk. Als die aanbevelingen er liggen en de kennis is er... wat is dan nog de reden waarom je iets niet doet? En ik denk ook dat een van de manieren waarop het project ook is ingericht... is dat ik hoop dat we de wetenschappelijke infrastructuur... hiermee ook kunnen versterken rond dit thema. Dus de volgende generatie onderzoekers, de postdocs die hierin zitten... maar ook de relaties met de verschillende kennisinstellingen... in de verschillende gebieden die meedoen in het project... Dus inderdaad om onszelf niet alleen in Nederland te versterken... maar ook de samenwerkingen te versterken. En om dat op een manier te doen... naar aanleiding ook van het Volkskrant-stuk waar je het net over had... die dus eigenlijk een samenwerking is. Ik kreeg de uitnodiging voor Kitty Kotti en ik vind het zo mooi. De 3 organisaties die zo duidelijk zeggen... wij werken samen. Wij zijn niet meer onderling aan het vechten of wat het ook is... Wij zijn verenigd. Noem ze alle drie. NINSE, het Herdenkingscomité en het Slavernijmuseum. Wij werken samen, wij zijn samen sterk. En die interne politiek die is overal, maar wij gaan niet meer daaraan meedoen. En dat is eigenlijk een heel mooi voorbeeld, denk ik ook voor de wetenschap. Astrid, aan jou als voorzitter van het Herdenkingscomité. 1 juli komt eraan, je zegt net al Kitty Kotti. Wat hoop jij voor de komende tijd? Ik ben blij dat een paar dingen zijn gevallen die Alana zegt. En 1 is de versterking van onze communities, echt. Maar ook fysiek laten zien dat we schouder aan schouder staan. Dat is het thema van dit jaar. We staan op schouders, schouder aan schouder. En dan gaan we nieuwe schouders gaan we ontwikkelen. Maar ook de versterking van onze gemeenschappen. Dat is wat ik hoop. Dat het ook zichtbaar is. En dat wij, zoals ik het eerder ook ergens heb gezegd... we hoeven geen eenheid te zijn per se. Maar we kunnen wel solidair zijn. Ja. Naast elkaar staan. En weten dat we allemaal een andere rol hebben. En dat al die verhalen en al die ervaringen... en al die bodies met al die verschillende huidskleuren en afkomsten... dat ze ertoe doen. We sluiten af met deze podcast heet natuurlijk De Verdieping... met een verdiepingstip... Wat kan de luisteraar lezen, kijken, zien om zich te verdiepen? Heb jij een tip? Ik heb net verteld dat ik een boek aan het schrijven ben over weerbaarheid en waardigheid. En ik ben zo ontzettend veel mooie literatuur tegengekomen.
Bell Hooks noemde je ook. Die noem ik er ook in. Frans Fanon, Malcolm X, Edward Said. Oké, genoeg. Achille Mbembe. Het zijn allemaal, weet je, als mensen die boeken niet de tijd hebben om die boeken te lezen, google ze gewoon en kijk via AI. Of begin met 1. Wat zeggen deze mensen? En die tips is, hè, zoals jij dat zegt, Alana, je bent heel nieuwsgierig. Ik zou zo graag willen dat mensen, soms geïnspireerd door ons, deze namen noteren en denken, we gaan eens even kijken wat die mensen soms eeuwen geleden. En W.E.B. Du Bois, zeg ik ook nog even. Ja, wat ze geschreven hebben. Ja. Google ze maar gewoon. Dat zijn de tips. Alana. Ik ben toch wetenschapper, dus ik heb er 2. Ja. Deze maand komt er een nieuwe reader uit, de Gloria Wekker Ja, reader. in juni, hè? 12 juni volgens mij. 12 juni, komt klopt, hij uit. is er een event. En Van het boek Nancy is nu Jouwen? al... Ja, precies. Mooi. En het boek, of de reader, is nu al beschikbaar. En ik weet dat heel veel mensen werk hebben gelezen van Gloria Wekker. Maar dit is inderdaad een mooi overzicht van al het werk wat ze heeft gedaan. Het geeft ook wat inzichten in zeg maar de netwerken die zij gebouwd heeft met andere feministische wetenschappers ook, transatlantisch. En ook nieuwe stemmen vanuit de wetenschap. Dus dat is een aanrader. En het andere is ook, ik laat me ook heel erg inspireren juist door de grassroots. Dus niet door mensen die met hele grote beurzen of projecten of fondsen, zoals wij dat doen, van alles doen. Maar echt de mensen die zeggen, oké, ik begin in mijn eigen community, ik doe het klein en bouwen. Heb je een voorbeeld? Ja, dat ging ik dus net zeggen. 2 van de dingen die ik afgelopen week zag, was 2 events. En die gingen over Black male mental health. Black Man Talk. Ja, en ook de Black Male Mental Health Network, volgens mij. En ze hebben toevallig, volgens mij, afgelopen 2 weken allebei events gehad. En ik heb gewoon gehoord van zoveel mannen hoe waardevol dat was. En hoe mooi het was om samen te komen en elkaar te ondersteunen. En het zijn jonge mensen die aan het ondernemen zijn of gezinnen hebben. En ik denk ook, we focussen natuurlijk zo vaak op wat er niet goed gaat. Maar er is ook zoveel wat er wordt. Zoveel mooie dingen die ook gedaan worden. Absoluut. En ik zelf vind dat heel erg inspirerend. Dus als je wil verdiepen, verdiep je vooral ook in al die mooie dingen die mensen ook hier gewoon in je eigen stad aan het doen zijn. Heel mooi met deze woorden af te sluiten. Dank Astrid, dank Alana voor dit mooie en open gesprek. Dit was De Verdieping, de podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. Vergeet niet om je te abonneren op deze podcast. Dank voor het luisteren en tot de volgende aflevering.